gewoon eruit. Kevin, hou alsjeblieft je klep. Hou zelf je klep. Kevin, Hou je plek. Mams. Rapunzel, Rapunzel. Merel, hou je klep. Merel, hou je klep. Ook echt. Soraya, doe dat kut. Merel, doe je versiertechniek naar de camera toe. Ja, inderdaad. Gooi, ik hoor jou. Nee. Het is genoeg. Nee. Paparazzi, alstublieft. Ja, Oh ja, sorry. ik wil er geen foto op een mens achter. Ah, ik film de chauffeur wel. Ja, doe dat maar. Nou goed. Als ik dit op Facebook zet. Oh ja. Echt een lul, ik zweer. Sowieso nog goedkeuren voordat iemand van mijn vriendenlijst me ziet. Oh, maar ik zet hem op YouTube. Wat denk jij? Oh, cool. Niet dat iemand die Nee, geen ja. YouTube kijkt. Kijk nog, ik heb jullie. Ja, ik zou zeggen. Ja, I love you too. Oh ja, we gaan. Oké, dit slaat echt totaal nergens op. inderdaad. Ik heb